Ik stond tot mijn knieën in het kolkende water. Het dak en de zolder spoelden nu helemaal weg. Waar was moeder? Goedemorgen, ik fiets hier vlakbij Middelharnis. Triest, het is winter. Wel heel mooi hier. Ik fiets door het winterse landschap van Goeree-Overflakkee. Een vredig landschap. Bizar, maar tijdens de watersnoodramp van 1953 braken de dijken en stond het hier onder water. Landen als Noorwegen en Zweden schonken toen houten huizen. Ik rijd een van de 3 fietsroutes langs die geschenkwoningen. Ik begin in Middelharnis, dan ga ik naar Nieuwe Tongen, richting Battenoord. Daar ontmoet ik een ooggetuige, iemand die dat allemaal heeft meegemaakt, die ramp. En dan fiets ik verder naar Herkingen en Sommelsdijk, terug naar Middelharnis. Knooppunt 82. Ja, ik volg de knooppunten dus. Nou, de eerste zijn makkelijk, 83, 82, 81, 80. Ik volg de route midden en gebruik de kaart op de website Visit Go. In Middelharnis zie ik de eerste geschenkwoningen uit Zweden. Dan fiets ik door naar Nieuwe Tongen, waar 13 Finse huizen staan. Grappig gezicht zo, midden in de woonwijk. Het ziet er best chic uit. Kerkje. Kijk dan joh, ijs op het water. Ik fiets verder naar de expositie Ooggetuigen van de watersnoodramp. Hier lees je op 11 plekken de verhalen van bewoners die de overstroming meemaakten. Ik stond tot mijn knieën in het kolkende water. Het huis zakte krakend en scheurend ineen. Ik schreeuwde het uit, maar niemand hoorde het. In het donker was bijna niets te zien. Het dak en de zolder spoelden nu helemaal weg. Waar was moeder? Ja, Hans Timmer was 17 jaar tijdens de watersnoodramp. Ik fiets zo door naar Battenoord, dat is hier vlakbij. Daar ontmoet ik Piet Vreeswijk. Wat maakte hij mee? Die koude nacht, waarin dat water in één keer het huis binnenstroomde. Nu woonde hier dus vlak achter. Ik woonde aan de dijk daar, waar die paal staat, daar woon ik. Ja. Of heb ik gewoond, zeg maar, met de ramp. Dus het is helemaal vernietigd? Dat is praktisch helemaal weg. Maar het was wel op tijd weg dus? Ja, we zijn dus om 3:30 gewekt. Ja. En toen zijn we eerst naar de zolder gegaan. En van de zolder op het dak. En van het dak op de vrachtwagen. En van de vrachtwagen weer op het dak, want die vrachtwagen ging zakken. Er zijn 2 meisjes toen ook nog verdronken van die vrachtwagen af. Oh. Toen zijn we weer op het dak terechtgekomen. Daar hebben we gezeten tot morgen 1:08. En we ontdekten dus dat de dijk droog was door een dakpan naar beneden gooien. Zolang die plons zei, dan was het nog niet droog. Maar krak was droog. Dus er zijn er een paar jongens zijn er van het dak afgegaan. Want ik had een verwonding aan mijn rechterbeen, ik kon niet lopen. Ik liep op 1 been. Maar die zijn naar beneden gegaan. Toen konden we dus over de dijk heen naar dit huis. En daar hebben we al die tijd gezeten tot we naar Herkingen konden. Ja, je was met de ouders en had u ook broers of zussen? Ja, ik had 1 zus en 2 broers. Mijn oudste broer is 7 jaar jonger dan ik. Die was toen 7 of 8. En mijn jongste broer was 1,5. En die heeft het laatste moment nog kunnen redden, want mijn moeder die zei, joh, Arend ligt nog op bed. Dus mijn vader die gaat er naartoe en die gaat hem halen. En terwijl die dus terugkomt, scheurt de zolder af, kon hij net over de sloot heen springen, de sleuf heen springen. En toen ging de zolder weg. Zo. Met de zalmtaren erop. Dus dat was net de tijd. Net een film, ja. Maar dan echt. Ja. En u was 14 dan? Of? Ik was bijna 16. Oh, 7. Ja. Ik was, ik zou april 16 worden. Dus ik heb het goed bewust ervaren. Ja. Ja. U zei dat er ook 2 meisjes verdronken. Heeft u dat dan ook zien gebeuren? Ja. Wij zaten op die vrachtwagen en mijn vader die was mijn broertje op schoot in de cabine gaan zitten. Op een gegeven moment zei mijn vader, ik moet eruit want mijn kont wordt nat. Dus die auto ging zakken. Dus hij kwam eruit en we gingen allemaal op de bak staan. En ik ook van die voorkant op die bak. En een van die meisjes zat met de rug tegen de cabine aan zo. Dus die ging, toen zei ze, die ander zei, wat doe je Leni?
En die ging staan en ze pakken elkaar vast en ze vallen van de auto af. En de moeder en de zus van die ene, die waren er ook op. Alles stond op die vrachtwagen. Onderwijl kwam er nog wel iemand op de zolder voorbij drijven. En die riep help, maar ja, we konden niet veel helpen. En een van die jongens had een zaklantaarn, hoe die eraan kwam weet ik niet. Maar daar konden we mee schijnen. Dus zodoende wisten we dat er een zolder voorbij kwam met een kerel erop. En die kerel zat erop met zijn zoontje. En die vrouw van die man is verdronken. Die woonde daar aan de weg. Ja. Heftig. Dit is dus de route die uitgezet hebben. Eens kijken hoor, er zijn er een paar die leven er nog. Deze knul die zat bij ons op dak. Deze mevrouw die woonde daar onder aan de dijk. En die woonde hier in het polderhuis. Als we heel de route lopen, dat duurt even. Maar dan heb je al die palen. En komt u hier nog vaak? Ja. U komt hier nog vaak op deze plek? Ja, we gaan hier wel eens met de fiets heen. En of we lopen erheen, of we gaan met de auto en dan gaan we de rest fietsen. Ja, dus ondanks alles is het niet een plek die u vermijdt? Nee. Nee. En ook gebleven in de buurt, hè? Ja. Ja. Nou ja, we moesten van Arnhem verhuizen. Want we hadden liever hier blijven wonen. Ja. Maar dat kon niet, dat mocht niet. Want die dijk, dat is de slaperdijk. Je hebt de waker, de slaper en de dromer. En de waker mag je natuurlijk helemaal niet bouwen. En vroeger wel aan de slaper, maar na de ramp niet meer. Dus ons huis mocht niet opgebouwd worden. Dus zijn jullie toen al terechtgekomen in Nieuwe Tongen? Toen zijn we in Nieuwe Tongen. Ja, dus toen hebben we zo'n Fins huis. Ja. Heeft mijn vader zo'n Fins huis gekregen. Daar hebben we gewoond. Totdat ze zijn verhuisd naar een bejaardenwoning. En ik woonde in een ander Fins huis. Die Finse woningen, waren die dan luxe voor die tijd? Ja. Ja. Dan had je tenminste een douche, dat hadden we vroeger niet. Nou, die paal hier, die staat dus niet op de goede plek. Want eigenlijk moet hij daar ongeveer bij die bosjes staan. Ah. Maar dat mocht niet, want als er soms mensen staan, dan mocht het verkeer niet gehinderd worden. Ah. Dus dit is mijn verhaal en dat is de stand van het huis, wat overgebleven is. Dat onderste stukje. Ja, niet veel. Nee, zondagmorgen stond de dak er nog op. Ja. Maar zondagavond was de dak er ook af. En het kwam ook totaal onverwachts, hè? Het water. Die hele dijk, van hier af tot aan de Grevelingendam, daar vielen 12 of 13 gaten in. Dus dat was één vloedgolf die aankwam en al wat ik tegenkwam spoelde weg. Ook daginter, want daar waar nu die auto's rijden, daar woonde mijn vriend en die is zaterdagavond bij mij op bezoek geweest. Daarna heb ik hem niet meer gezien. Naderhand, een maand of 2 later, is hij gevonden in de sloot. In de wintertijd dan gingen dus mijn vriend en ik, die daar dus woonden, dan gingen we de polder in. Hè. Achter de eendanen en toestanden. Ja. Dus toch wel wat. Het is eigenlijk een hele mooie plek om op te groeien. Huh? Heerlijke rust. Ja. In de winter dan kwam er misschien 1 of 2 keer in de week iemand langs. Voor de rest nooit. Je moest alleen, moest je wel altijd op de fiets. Naar dorp natuurlijk. Ja. Wij moesten naar school, altijd op de fiets. De vriend die je verloor, die ouders, hebben die het wel overleefd? Nee, het hele gezin. Mijn vader en moeder met 4 kinderen. Allemaal jongens. Als je 16 bent, dan ben je natuurlijk ook heel close met Ja. zo'n vriend. Ja. Ja. En hoeveel mensen zijn hier overleden? Een stuk of 80? Ja, en Nieuwe Tongen in totaal 90. 90. Die man die in dit huisje woonde, die is, zijn vrouw is verdronken. 2 dochters die waren niet thuis. En dat zoontje, dat is hij samen, zijn zoontje is bij ons achterlangs komen drijven met die zolder. En deze mensen zijn verdronken en die ook, 1 ervan. En die waren al weg, die waren al naar het dorp. Dit was natuurlijk allemaal een landbouwgebied hier, behalve dan hier die huizen. Want kijk, die mensen hadden een stukje land erachter, zie je. Tot hiertoe was tuin, hè. Ieder had zijn eigen tuintje. Je moest je eigen groenten en aardappelen kunnen verbouwen en opeten. Ja. Deze mensen die hier woonden, was een oude man en een oude vrouw. Die zijn met een vlotje zijn die gehaald. En toen het water kwam, werd er een soort signaal gegeven? Nee. Dus het was gewoon ineens het water in huis? Ja, wij zijn gewekt geworden door de buurman.
Omdat die was zo eens kijken en die waren de koeien aan het lossnijden. Dus die heeft toen ons met bons op de deur gewekt. Hij kwam gewoon bons op te luiken. Net zolang dat je wakker werd en naar beneden kwam. En deze mevrouw die woonde toen hier. Dat was de dochter van de havenmeester. Zij was samen met haar zus. En die zijn een paar mensen bezig waarschuwen hier. En daarna zijn ze gewoon ook binnen gebleven en om hulp te bieden. En nou ja, hier zie je dus, dat was de dijk. Die liep dan zo daardoorheen richting Herkingen. Want hier bovenop stonden ook allemaal huizen. Ja, een klein dijkje, hè? Ja, dat was het. Ja. En u vertelde eerder dat het ergste van de ramp vond u dat uw vriend was verdronken. Dat heeft voor mij het meest zeer gedaan en nog. Daar denk ik nog aan. Ja. Dat is mijn herinnering. Ja, je hebt natuurlijk je hele belevenis al helemaal gehad, maar de pijn zit daar. Hij was een half jaar jonger dan ik. Dus ja, we deden alles samen. We gingen dezelfde school. Ze zaten ook op technische school, alle twee. Ja. Hij is niet meer. En waarom hij wel en ik niet? De een wordt bewaard en de ander niet. Zo is dat in het leven. Ja. Hier vandaan kon je die flamingo's altijd zien, net bij die molens. Oh, daar denk ik. Ja, er staan er een stuk of 60 hoor. Ja, dus ik fiets nu Bassenoord uit. En ik ga heel even een stukje van de route. Want Bassenoord is beroemd vanwege zijn flamingo's. En ik zie ze. Ja. Het is min 5 graden en ik zie flamingo's. Dat is echt gewoon bizar. Ik zal eens even kijken. Ik heb niet de grootste zoom mee. Maar of ik ze een beetje in beeld kan brengen. Nu Herkingen binnen. Deze huizen zijn ook een beetje in de stijl van die Scandinavische huisjes. Als het goed is staan hier ook nog ergens de echte Scandinavische huisjes. En ja hoor, ik fiets langs 6 Oostenrijkse en 4 Zweedse houten huizen. Ja, het is hier een pleintje met meerdere geschenkwoningen. Heel schattig. Er wonen vooral families zo te zien. Net op tijd nog in het Streekmuseum. Ja, je kunt hier van alles te weten komen over ambacht en de watersnoodramp. En er is hier ook een virtual reality show. Dus die ga ik nu even kijken. Bericht van de Remdag stormwaarschuwingsdienst door de scheepvaart. Vanmiddag om 5 uur werden de geldende waarschuwingen vervangen door waarschuwingen voor zware storm tussen das. Een jongetje vertelt nu dat het donker is. Waarom moest dat woeste water komen? Mijn vader zijn broer, hij is er niet meer. Voor je weer het water en wacht naar de heer. Het gaat flink stormen. Jullie overdreven. Heb je nog nooit een storm gezien? Wacht op mij in de auto, ja, alsjeblieft. Oh, het water komt ineens binnen. De 2 mensen op het dak. Oh, nu kinderen zitten vast bij de boom. We proberen via een boomstam naar het dak te komen. De koe komt voorbij. Oh, de boomstronk schiet los. Maar Richard rijdt weg. Indrukwekkend. Wow, dat is echt ineens heel erg indrukwekkend. Ik ga er bijna van janken. Het idee, ineens zie je dat het water zo hoog is dat iemand gewoon dat een tak afbreekt en dat iemand wegdrijft. Poeh. Zo, in Middelharnis aangekomen, nog net niet donker. Ja, zo, die virtual reality die hakte echt even in. Ik dacht van, wow,
En dat komt natuurlijk door die verhalen die ik eerder van Piet hoorde. Hij vertelde dat hij tijdens die watersnoodramp zijn beste vriend is kwijtgeraakt. En in die virtual reality zag je dat ze iemand probeerde te helpen die op een boomstronk hing. En op een gegeven moment brak dat ding af. En ze drijft zo weg. En dan realiseer je hoe de onmacht van wat je dan hebt. Oh, dat is echt verschrikkelijk. Echt verschrikkelijk. Maar deze route was natuurlijk niet alleen maar dramatisch. Er was ook hele mooie natuur onderweg. Een valkje, een kiekendief vlakbij gezien, flamingo's, geweldig. En er zijn een paar stukjes waar je even langs een iets drukkere weg moet, omdat je dan bij die geschenkwoningen wil komen. Maar over het algemeen fijne mix. Oh ja, en ik heb zelf mijn telefoon gebruikt. Wil je liever papier, dan is er een folder bij 2VV. Dankjewel allemaal voor het kijken en happy cycling. Doei! Vorig jaar heb ik hier ook een paar routes gefietst. Heb ik ook filmpjes van gemaakt, dus die staan op mijn kanaal, mocht je dat interessant vinden.